Karen Dame wist van de honderden misleidende advertenties die deze zomer Facebook overspoelde met bewerkte foto's van haar, maar zag ze zelf nog niet allemaal. Oh my god! Samen zijn die misleidende advertenties met Karen deze zomer 7 miljoen keer gezien op Facebook, zo telden we. Maar nee, ik ben in shock. Een beetje eigenlijk. Omdat ik niet wist dat er zoveel waren. Je ziet er zelf een aantal passeren en er zijn mensen die je dat doorsturen. Maar als ik dit allemaal zie, dan denk ik... Wow, wie houdt zich daar in godsnaam mee bezig? De advertenties zijn een lokmiddel naar een sensationeel nepartikel die dan weer linkt naar investeringswebsites die beloftes maken over grote winsten en snel rijk worden. We laten ons telefoonnummer achter en krijgen na 5 minuten al telefoon. Today we had a promotion which is you're gonna deposit like 200 euros to activate your account and you'll have 50 euros plus as welcoming gift. So tell me sir, what's your address? Can you give me your zip code? Can you give me your date of birth? You are affiliated in which bank? Wekenlang volgen de tientallen telefoontjes elkaar op van overal ter wereld. Hallo? U bent nu op de markt en er zijn verschillende mensen die een lijst gekocht hebben waar u in fungeert. En soms is dat van Cyprus, soms is dat uit een ander land. Dat kan Zwart-Afrika zijn, dat kan Noord-Afrika zijn. Landen waar, dat men, ja, waar we van weten dat die heel gevoelig zijn voor dit soort van criminaliteit. We gaan de transactie van onze site doen en de client confirm it from his site. Either by a card reader, the bank application or a QR code. Google says that this link is looking suspicious. Online oplichting is een winstgevende business. 40 miljoen euro buit vorig jaar in ons land alleen al, mogelijk nog veel meer. En dus vraagt onderzoeksrechter Van Lindhout een duidelijk plan, want te veel oplichters komen hier nog mee weg. Ik denk dat de problematiek elke dag nog groeit. Wat we ook zien is bijvoorbeeld dat onze drugsverdachten zich ook diversifieren. En dat de mensen die vandaag bommen en granaten gooien, dat die ook doorhebben dat misschien het verdienmodel wat betreft de cyber, dat dat voor hen veel interessanter is. Dus misschien is het interessant om naast een drugscommissaris ook een cybercommissaris te hebben, om te weten dat we daar geld en middelen in moeten steken om dat te bevechten. Want we hebben te weinig gespecialiseerd politiepersoneel, we zijn overzopt met andere werk. Als u zelf twijfelt aan al die websites, kijk dan eens naar het internetadres. Dat is vaak zo complex dat er een alarmbelletje moet rinkelen. Of google de foto's van Karen eens. Al snel kom je de originele foto's tegen. Duidelijk getruckeerd dus. Dit is van de zogenaamde parachutemoord. Ja. Opletten is dus de boodschap, want er duiken sinds deze week alweer nieuwe advertenties op, nu met bekend gezicht Kat Luijten in de hoofdrol.